Maar we beginnen nou met één loket voor vragen hoe weeën Zwarg en Jild in Dantebreel. En bij u binnen Sandra Meijer-Bonnema van Thuisweeën en Jesse Hoekstra van Ifke. Sanne en Sandra, en Jesse, goeiemiddag en welkom. Dank u wel, goeiemiddag. Ja, één loket voor vragen hoe weeën Zwarg en Jild in Dantebreel. Dat je een hele protte. Sandra, kun je zo in het kwart vertellen wat het precies is? Begin 2024 zijn we vanuit Thuiswonen begonnen met een pilot voor een inloopspreekuur. En dan in Meerskip in Verwoorden. En dat was eigenlijk voor de inwoners van de gemeente Dantemerdeel. En daar zaten we dan met de gemeente en de politie. En eigenlijk was het een beetje een laagdrempelige steunpunt, zeg maar, voor bewoners. Om vragen te stellen over wonen, over zorg, over betalingen. Dat soort dingen allemaal. Eind 2024 is ook Ifke aangeschoven. Dat vonden we echt wel een mooie aanvulling. En we willen eigenlijk wel wat meer publiciteit eraan geven. Ja. En dat is dan ook de reden dat we hier zitten. Ja, want waar kwamen het bij, Jesse, die vragen om dit zo vorm te gaan? Nou, wat je het Sint-Wurg natuurlijk een heel stukje is dat het merendeel het gaat naar de grotere steden. Uw kantoor zit in Dokkum, dat van Thuisweeën, dat zit in Dokkum. Maar ja, wij willen natuurlijk echt zichtbaar wezen in het dorp zelf. Er zijn een heel soort inwoners die gewoon wat meer boen binnen aan hun huis, maar die echt gewoon hun hulp vragen hebben. En daarvoor vinden we het gewoon heel mooi dat er een leegdrempelig steunpunt is waar ze in je zin maand net kennen voor al hun vragen. Maar het suggereert dat mensen een soort vragen hebben waarvan ze dan net precies wie de wet daarmee te lonen kennen, zo? Dat dat nou in je loket wordt? Nou, dat moet eens blikken. Wij houden ervan om dingen te bundelen. Het ben natuurlijk, mensen kunnen hulp vragen die natuurlijk bepaalde grensgebieden hebben. Dus een bepaalde vraag die voor Thuisweeën is, maar die tegelijkertijd echt voor de gemeente is. Nou, en dan kan ze binnenstappen en is van, daar is een van Thuisweeën, daar is een van de gemeente. Kom maar even mee, dan gaan we even in de ruimte hier naast zitten om je vraag te behandelen en het gelijk om te pakken. Ja, dus eigenlijk de lijntjes kwart horen, zodat dingen die eigenlijk vrij snel oplossen worden. Of in ieder geval richting aan kennen wordt met mensen doen. Ja, precies. En dus om te voorkomen dat ze ergens heen bellen en we troffen boem worden of een mailtje sturen matten en de reactie ligt op zich wachtje. Ja. Het is echt met doel dat mensen binnenstappen in mijn vragen en dat het gelijk ompakt werken. Ja, nou het is volgens mij net al heel Sandra, maar het door jij erin van West toch? Zo'n soort loket. Volgens mij niet in de vorm dat wij dat nu zeg maar organiseren. Wat in het verleden wel zo is geweest, dat bijvoorbeeld een GGD wel eens bij een supermarkt zat, dat bewoners daarheen konden. Ja. Maar we merkten gewoon ook, omdat heel veel bedrijven gaan samen, die gaan op één locatie zitten. Wat Jesse nu ook wel vertelt. Nou zit je in Dokkum, maar je huurt in Veenwouden bijvoorbeeld. Je woont in Veenwouden. Nou, voor niet iedereen is het echt toegankelijk om naar Dokkum af te reizen. Dus het is even makkelijk binnenlopen. Ja. Dichtbij en je hebt even een gezicht erbij. Van wie is nou eigenlijk Thuiswonen? Wie is nou eigenlijk Ifke? Ja. De gemeente? Dat soort dingen. Maar die hebben 2 plekken heen spreken worden, hè? Ja, en nu op 2 plekken inderdaad. Het was best wel een succes in Veenwouden. En toen dacht Ifke, laten we het uitbreiden. Dus we hebben nu ook in de Westereen een mooi plekje. Ja, maar die hebben al een aantal keer, of wie een keer het best of net? Ja, klopt. Ja, en wat kan er voor vragen aan wat er? Wat we bijvoorbeeld zeggen, over dit zo breed in de publiciteit bracht, kreeg ik gelijk al een mailtje van ik zou graag eerst volgende keer langskomen willen om te zien wat we misschien gezamenlijk voor de Meerskip betekenen kennen. Maar ik was gewoon dat mensen binnenkwamen van we zijn hier in de buurt, we weten net wat je er eigenlijk al een keer is. Kan je me eens wat op wij helpen bijvoorbeeld? Dat zijn vragen die er bij mij bijvoorbeeld binnenkwamen. Maar ze komen direct een heel soort vragen, wat bij Thuisweeën binnen, of bij de BOA's binnen, of bijvoorbeeld bij de gemeente. Maar het zijn gewoon hele praktische dingen waarvan mensen net weten van wat moet je met gewoon of kun je me even helpen om het paard te zieken, zeg maar zeggen. Ja, zoals inschrijvingen bijvoorbeeld, of wordt er nog gebouwd in de omgeving voor ouderen bijvoorbeeld. Ja. Er speelt iets in een wijk, of fout parkeren bijvoorbeeld, dat soort dingen. Nou, dan heb je meteen eigenlijk, iedereen zit bij elkaar. Dus gewoon fijn dat je er meteen kunt schakelen. Ja, het ben net altijd echt zwargen en problemen waar mensen bij hem komen, maar gewoon soms ook hele praktische dingen om even het paard te vinden. Ja, dat is inderdaad het doel om het zo breed mogelijk om te pakken. Want inderdaad, het kan hele praktische vragen wezen. Maar er zitten ook medewerkers van de WMO die binnen bijvoorbeeld bij aanwezig. Dus misschien ook inwoners die vragen naar de WMO, die ergens zin onderin en die twijfelen van is dat misschien iets wat ik daar ons mogelijk krijg in. Ja, dat met vragen die we momenteel nog weinig zien.
Maar wat we echt graag nog meer in de publiciteit brengen was, zodat mensen echt weten dat ze even wat terjochten kennen. Ja, is dit nou een uniek project of ben er meer van zulke projecten? Nou ja, laten we het maar even bij Friesland houden. Is er je bekend of net? Nou, wat ik momenteel zelf een heel soort jaar is dat landelijk wordt er heel erg inzet op de laagdrempelige steunpunten. Hier het wil voorbij komen. Ik zeg hem toevallig echt nog voorbij komen in de kieswijzer hier van Dantebedeel. Ja, ik weet net altijd helemaal mij hoe erin komt. Dat zijn natuurlijk blikken in de toekomst. Maar het kan wel misschien fungeren als een mooie basis daarvoor. Ja. Het draagt wel bij van dat mensen weten dat dit er is. Dat ze daarheen kennen en dat ze dan echt voortdurend geholpen worden. En nou, je zei, kreeg ik al dus net van het een naar het oorloket was Stuart om dingen op te lossen. Exact. Hey, hoeveel inloopmomenten binnen nog? Want je hebt het hele jaar gepland volgens mij. Zit er een bepaalde regelmaat in? Ja, we willen eigenlijk op beide locaties bij eens per jaar. Vorig jaar bij we de start en merken we van er komen wel aardig wat mensen op. Maar volgens mij kan dat nog een heel soort meer wijzen. Vandaar dus ook deze actie om het nou zo breed uit te zetten met publiciteit. We hebben het nou momenteel op beide locaties eens per maand. Met uitzondering van de zomervakantie. Ja. Gedurende deze periode zullen we het evalueren om te zien van stijgt de vraag nog heel erg. Nou er meer mensen van op een hichte ben. Kunnen we het mogelijk uitbreiden? Of zullen we dat de beziekers hetzelfde blijven of misschien zelfs minder, dat je het dan weer opbouwen. Maar daarvoor broeken we de komende periode. Ja, precies. En je zit altijd bij het spreken over Sandra of net? De herkenbaarheid van, je hebt gezegd, zeg maar even zeggen, dat meestal dat ik weten. Ja, we hebben beide rayon, Dantebedeel, zeg maar. Ja. En ik heb zelf rayon Veenwouden sinds dit jaar. Ja. En we doen bij Thuis Wonen doen we op dit moment een pilot gebiedsgericht werken. Dat betekent dat we eigenlijk de hele week aanwezig zijn in de Meerskip, daar ook ons kantoor houden. Oké. 1 keer in de maand hebben we dus dat inloopuur. Maar eigenlijk is het gewoon meer voor de bewoners. Omdat dat ze ons weten te vinden. Dat we er zijn. En dat we ook snel kunnen schakelen. Ja. Dat we gewoon dichterbij zijn. Zeg maar. Ja. Maar ervaar je hem zelf dat het sneller dingen oplost? Of net? Van nu tussen wij en wij. Dat de lijntjes nog kwarter binnen? Ja. Er zijn heel veel mensen. Bijvoorbeeld laatst hadden we een vrouw. Er was iemand overleden. Hoe moet ik dit regelen bij Thuis Wonen? Ik wil graag mijn inschrijving behouden. Maar hoe doe ik dat? Want ja, het is best wel ingewikkeld. Hè? Ja. Het is allemaal online tegenwoordig. Ja. Nou, dat soort dingen. Mensen lopen gewoon bij ons binnen. En dat is gewoon wel heel fijn. Dat je gewoon meteen iets kunt betekenen. Niet dat je eerst moet telefoneren en dan een nummer moet indrukken van wie krijg ik dan nu? En dan word ik wel geholpen. Maar dan kom je op die categorie, ik zie mensen die misschien op internet net zo heel betoefd binnen om daar dingen te regelen. Of is dat een beetje vooroordeel van mij? Dat het wat oudere mensen binnen. Die erop afkomen. Ja, specifiek die hierop al komt, weet ik net. Ik zie het inderdaad wel voorbij komen in de gemeente zelf inderdaad. Daar hebben we bijvoorbeeld ook de formulierenbrigade voor bij Yveske. Voor mensen die bijvoorbeeld in hun netwerk net mensen die helpen in bij bepaalde onvragen. Daar binnen ook vrijwilligers voor die daar bijvoorbeeld bij helpen. Ja, oké. Misschien nog even kwart. Wij kunnen mensen informatie vinden als ze denken, dat zou wat voor mij wijzen, dan moet ik even heen. Sandra, hoe komen mensen erachter? Dat ze wat voor mij weet. Wat bedoel je daarmee? Nou wij mensen die informatie vinden kennen, waar die hem daar door, waar je hem zit, wanneer die spreekuren binnen, hoe kun je dat op ziekje? Want net zo op internet ziekje kennen, dan wist misschien een oren maar die hebben dat ziekje. Het staat inderdaad op de website, maar ook in het dorpskompas van Veenwouden. En de Westereender is de bedoeling om het daarin te gaan plaatsen. En vanuit de Westereen zelf, volgens mij is het ook de bedoeling om het in het dorpsblad te gaan zetten. Okay. En wij verspreiden het eigenlijk ook over de gemeente zelf heen. In de supermarkten, bij de bewoners. Want ik show je hem hier wat we hebben flyers inderdaad. Dus die hele oren al ik lezen denk ik, zodat de meesten daar in ieder geval de informatie vinden kunnen als ze denken broek van mij. Klopt. Zeker. Ja. En dat je de flyers om beide kanten tot de locaties. Dus aan de ene kant tot de Westereen en aan de andere kant tot de Veenwouden. En daar staan alle data en de locaties op. Nou, super. Sandra Jesse, ik wil je danken voor je taljachting en dit mooie initiatief, denk ik. Een soort succes ermee en van nou eerst dan maar een goed weekend. Ja, dank u wel van hetzelfde.